Shit, je moet me wel helpen. Oh, dat is net zo mooi. Daar ga je tos. Kijk eens lief. Die erin. Nou, ik ben in de Noorderwind studio en hier gaat het gebeuren, hè? Wat? Ja, maar ja, het idee is net voor jullie. Goeiemorgen, een naaie dag en naaie... Vlog. Ik zal zo naar de omroep. Daar zullen we even wat kwarte stukjes opnemen voor, op de socials. Instagram, Facebook, dat soort dingen. Voor de documentaire. Want het is haast Safir. Hij komt haast op televisie. Als je hem deze vlog sjuggen, eerder erop voor geweest. En ken je hem al online vinden op omroepfriesland.nl. De eerste uitsturingen. Dus dat is wel superleuk. Maar ja, ze vregen dat ik van alle varianten, alle Friese taalvarianten, echt een zin jongenkoer of sissenkoer. Nou, en dan moeten ze daar een soort quiz bij maatje. Hartstikke leuk natuurlijk. Maar ja, al die varianten weet ik net meer uit te hollen. Dus ik wil even het versje nog een keer terugnemen en alle varianten en goed teruglezen. En dan hoop ik maar dat ik het goed vertellen kan. Pakken. Drie pakken daar. Oh, dat is mijn cup op. Maar misschien een beetje te vol zit. Een klutje. Zo, nou is het mooi overal. Die heeft maar lekker een beetje te. Glitters. Wauw. Dus ja, Aas naar de omroep. En waar is toe heen, Aas? Naar tante? Vee! Ja, die is er zin in, toch? Ja. Dat is mijn Lois. Maar ik hoop dat Lois... Lois is de squallen. Best helemaal alleen bij tante Vief. Dat is echt wel leuk. Nemen we het kwartetspeeltje van Lois maar. De wisselen met de waanden. Kan Lois die we gaan. Ik is misschien wel met tante Vief dan. Toch? Dat denk ik wel. Ja, dus iedere keer naar tante. En dan hel ik die led weer op. Want zaken het zien raket. Zien vulkanen afzitten, hè? Ja, juist er nog even een lied. Maar we gonna echt de raket man. Vulkaan, die er op het oren stiert, hè? Met de kogel. Oh, er was echt een keer een raket van. Ja. Nee, met Oh, ik snap die net zo goed. neppen. Een neppen, ja. Juist er hier, we gaan alleen proberen, hè, met heid en zaken. Die een beetje mis, je gaat net heel heeg, hè? Ik heb alleen filmpjes zien, je komt het filmpje. Je net zo helemaal. Ja? Kom maar. Wat ben je? Dat is het. Nou ja, zaken weer lichtelijk teleursteld. Maar ja, ik zei echt net alle mentors weer erin vleien. En ik zei misschien was ik krijg wat langer wachten dat ze er al erin vleien en dat er dan iets heger komt. Ach, dat mij de pret net drukken. We gaan het van een beetje op Squalplein muziekje. Misschien kan Dirk nog een filmpje van mij. Dus ik neem de vlagkamer net mij. Maar misschien mij de telefoon blijven. Dus dat stiet van beetje op de planning. Maar eerst even het versje ervan. En ik ga een zangeres bij me. En die kent het heel mooi met mijn jongen, hè? Dus net mijn chits apart, maar mijn chits en Hildo apart. Toch? Dus ik geef even een muziekje. Dus als je met nog wel kent het versje. Dan best een koffertje te bek, hè? Je moet me wel helpen. Oh, dat is net zo mooi. Zullen we het even goed, man? Ik denk dat ik eerst even stemmen, man. Wat denkst u? Dat is een beetje vals. Al de raar. Kim krijgt stemmen. Nou, oké. Maar stom maar zeggen dat het goed is. Even zien, hè. Stemapparaatje erbij. Ik kom in Raya. Ja. Oh jee, die is helemaal misgegaan. Ga je er nog zitten te draaien, of nee? Bedankt, hè? Toen sterst ze het. Ik denk dat ik hem correct stemt. Maar als dit al met mijn gitaarknopjes komen, dan mag je helemaal weer stemmen, man. Jongen, ik denk al, de kennis net weer wezen. Ik heb net aan die... Die wel. Nou, ik denk dat het zo beter gaat. Denk ik, hoop ik. Al wat light om hem. Dit gaat beter. Best klaar voor. Mijn chits en Hildo op reis naar een oorentaal. Zong met me in alle Friese talen. De taal die dus verbindt, hoe klinkt tint en hoe klinkt niet. En jou terug mijn lieden en verhalen. Van dorp naar stad, van zee naar je loon. Van mem op dochter en van heid op zon. Mijn chits op aan naar je oorentaal, naar je Friese groen.
Het zit zo paardje, kom maar mij. Vier in het roer. Vier in het roer. Vier in het roer. Wauw. Box. Bedankt hè. Ja. Ja, komt het goed? Bij mij kun je een bandje. Ha, nou maar is wel shit, maar is net ha. Doe je zelf een mooie jernboom maken, wees die? Die is van zaken. Ja, maar ik denk misschien was die even chill eten. Nee. Oh, nee. Wordt het Sandai? Goed? Van mij met voor mijn eigen meidje. Dat slaat het nou net, want toen was het nou zo naar kant afvina. Maar dat mijne. Nee, dat doen we net. Best maar ongeveer een uurtje bij tante. Dus hoe is de kwartetkaartjes mij nemen? En wat zoest nog meer bij mij nemen? Mooie tekeningjes maken. Oh, dat is knipt. Wauw, maar trek ik het opsteken van tante Vief. Ja. Ja, zal ik dat nou even fixen? Van Illo van Dam. Van heel van tante Vief. Dan. Tada! Ik heb daar wel weer. Hoe groot bist du? Van meer de tas, hoe groot is die? Want dat is nice dingen. Doe eens haast wel in de tas, hé. Stoor ik maar in de tatas. Kijk die op een ref. Nee. Oh. Nou, tekening mij. Oh, dan mag ik nog wat opscrollen, hè? Even mijn pen pakken. Hier. Hier lijkt het scrollen. Maar ik heb scrollen bij me. Shift ik jij scrollen? Dat is een goed idee. Pak hem maar beet. Even. Voar. Tante. Vief. Wie zezelt die tante Vief? Het is eigenlijk Afine, maar dat is haar bijnaam, maar Vief. Van, en die ben ze dus ook. Van Vief. Van Ildau. Ilde. Au. Houd nog hier letter. Daar. Nou, zit er. Scrollen dan maar wat weer toelost. Dat maar. Zullen we dit maar nemen, Sam? Ja. Oké. En de kwartet nog, hè? En dat moet er net inlezen met die terug. Want als je kan. Oh ja, maar trek een tas even omheen. Dat ik het idee. Ja. Dan is het eerst even stappen, hè? Ja. Dat is wel een goed idee. Kaartjes maar. Kom samen. Kiekeboe! De haaientas. Kiekeboe, lief. Ja. Die erin. Die erin. Ja, compleet? Ja. Okidoki. Nou, op naar Dries om Ilde te brengen en dan op naar de omroep voor wat opnames voor socials. Nou, ik ben in Jout. Die taken mij. Zeker zijn misschien Ronald, vind ik, hè? Die soort filmpjes maakt jullie ook. En nou, die maakt er wel wat leuks van. Let's go. A few moments later. Nou, ik ben in de Noorderwind studio en hier gaat het gebeuren, hè? Wat? Ja, maar, ja, dat het idee is net voor mij dat we een soort quizmaatje zingen. Ja, van 4 in het room. Van 4 in het room. Ja. En dat ik van elke taalvariant die we dit hier bij Delwes binnen een zin is of zo. Ja. Maar we nog even uitvinden wat we doen. Ja. En dat de meesten dan rieden met welke variant het is. Ja, en ik denk dat het best wel de reden is. Ik denk het ook wel. En ik hoop dat ik al die varianten nog een beetje goed uitspreek. Want dan is een skoffertje te bek natuurlijk. Dus ik geef mijn best ook doen. Maar ja, dat geven we dan. Nou, Let's go. Was er een op tenkels nou al site, Ronald? Het komt alle jaren online. Sorry. Blip, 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 blip. Oké. Nou. Hey, Allegier. Deze week... Bleh. Ja. Nou, die weer mooi. Begin maar met deze weekend. Deze week. Vind je dat wel mooi? Ja, je? Nee, Ja. Deze week staat de docu-riege 4 in het roem. En die docu gaat over de verschillende Friese taalvarianten. En ik ben heel benieuwd hoe 4 Jim kennis is van deze taalvarianten. Dus er komt een quiz. Ben je hem nou nieuwsgierig naar de docu? Check de link hieronder. Top. Dat is hem. Was Ja? hem nog een keer dran voor lol? Of, Ja, dat kan je kiezen misschien. Ja. Hey Allegier, deze week staat de docu-riege 4 in het roem. Over de verschillende Friese... Oh ja, hij wie wel beter. Hij wie al beter. Ja, maar we zijn er haast. Ja. Hey Allegier, deze week staat de docu-riege 4 in het roem. Over alle Friese streek... Nee, want het is net over alle. Hey Allegier,
Deze week start de docu-reeks 4 in het Roen. Deze docu gaat over de verschillende Friese taalvarianten. En ik ben heel benieuwd hoe Jim kennis is van deze Friese taalvarianten. Dus daarom deze quiz. En ben je nou benieuwd naar de docu? Check de link hieronder. Ziet een beetje een hapering in. Ja, nog een keer. Hey Allegé, deze week start de docu-serie 4 in het Roen. En in deze serie ga ik op zoek naar de verschillende Friese taalvarianten. En ik ben heel benieuwd hoe het met Jim kennis is van deze varianten. Dus vandaar een quiz. En ben je nou nieuwsgierig naar de docu? Check de link hieronder. Ja! Dat weer toch? Ja! Mooi. Helemaal happy. Mooi. Mooi. Vraag 1. En geef het deur met versies en verhalen van dorp naar staat, van zee naar land. Oké. Hassel. Ja. Oké. Vraag 2. Ja. Vraag. Cut. Kat. En stop. Oké. Gassie, maar. Doe vreugdes wel een prutten van mij, Ronald, hè? Nou, Jongen. ik zei het zo eenvoudig werden. Ja, het zou je voorwerpen, maar ik had zwet op gebed. Vraag 2. We gaan op route naar een andere taal, naar andere Friese grond. We gaan op route, ja, hand in hand, groot erop aan. Bijna, je weet er haast. Oké. Vraag 3. John, mami en alle Frasse spraken ons verband hoe klankt wij en hoe klankt dan. Nou, dit wie hem. Hoeveel is het ook goed? Top. Ja? Ja. Dat is een rap? Ja. Dat is een rap. Nee, dat is een rap. Nou, dat stiert er even mee op. Altijd wel leuk. Zo is gewoon een beetje uit de losse pols. Daar hou ik het meest van. Dit is eigenlijk het echt, maar dan zat ik eigen binnen. En ja, ik ben heel benieuwd hoe de documentaire besjoen wordt en wat de meesten ervan vinden. Dus ik zoes is het, check hem even. Hij is dus ook online te vinden, omroepfriesland.nl, ook op YouTube. En ja, let me even hieronder weten wat je ervan vindt. Ik zal nou op naar huis en dan van de media zal ik mijn zaken zien vulkaanuitbarsting zien laten. Dus dat filmpje kan je met mijn telefoon, maar dat laat ik je natuurlijk wel even zien. Dus ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat er iets tegen komt als Juster Janne. Maar het ziet er in ieder geval heel leuk uit. Dus op naar Broeksterwaard, over naar eerst naar Driesem, eerder opheljen. En dan op naar Broeksterwaard, de vulkaanuitbarsting. Nou, we binnen weer thuis. Zaak had echt een super mooie presentatie gewoon over vulkaan. En door de hele squallen wie al nog oren presentaties hebben gezien over stromingen. Hier bent Big Leaks en over stormen en nou, al dat soort dingen. Dus ik ga wat filmpjes en foto's maken, dus dan kun je direct even zien waar ik naartoe ga. Hier is zaken zien vulkaanuitbarsting. Dat er ook een achtersteen in staat. Aan de achterkant. Ja, 3, 2, 1, go! Ik ben Nou, cool toch? En ja, ik zal nou samen met Ilda en Famke naar zwemles. Hast er weer zin in, Ilda? Ik ga mij. En wat ben je toch alweer zo zin in met zwemles? 1 doeken? Door de cirkel? Door de grot? Vind je dat het leukst? Ja, best. Gaat ik heel goed zwemmen, hè? Joekelgrutte grot. Een joekelgrutte grot. Dat is een gekke zin. Ja? Die echt. Jemiggrut. Nou, jong. Dus daar is het zin in. Ja. Nou, gaan we naar Famke dan. Nog even wat kleintjes eromheen, denk ik. Of maar wat zanneboeken. Er wordt wat koud nou, net? Ja, dan gaan we aan zijn zwemles. Dus ja, je hoort een van alles en nog wat daar. Ja, ik moet even wachten. Oh, Hildo is al het zaak zijn boekje ontlezen, hè? De moppenvoetbal. Ja? Het is moppen. Met al je moppen, al je grapjes. Van de morgen naar de omroep en Hildo is naar Tante Afina West. En van een beetje dus de vulkaanbarsting van zaken en ook nog in de zwemles. Zet het daar hier alweer op. Van ons ook deze, vond je nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toen kom heen en via het net de chill op te downloaden van die tablet als telefoon. Want mij zit vlog. Hoi hoi.